Een hele goede dag en welkom bij de handleiding van Doeken.nl over SpotPlanet. SpotPlanet is een website waar je NZB-bestanden kan vinden en downloaden. SpotPlanet, ook wel bekend als Online FTD, is ongeveer een jaar geleden begonnen. Dat was in 2010. En daar is Arjan Lodder een website begonnen voor zijn familie en vrienden na de ondergang van FTD. FTD, een vergelijkbare tool, wat SpotPlanet dus nu online doet, dat is het aanbieden van NZB-bestanden. Om gebruik te kunnen maken van SpotPlanet moet u ook wat achtergrondinformatie weten over nieuwsgroepen. Wat ik aanraad is als u gaat naar de knop downloaden op doeken.nl, daar staan er diverse handleidingen, waaronder ook uitleg van nieuwsgroepen. Als u uitleg bekijkt, kunt u hem ook benaderen via de URL boven in beeld. Wordt uitgelegd hoe nieuwsgroepen werken. SpotPlanet is alleen voor het binnenhalen van de NZB-bestanden. Na het downloaden van het NZB-bestand heeft u een nieuwsreader nodig om het NZB-bestand te kunnen openen. Hier staat een stukje uitleg over wat NZB-bestanden zijn en er wordt ook verwezen naar de website van SpotPlanet. Ook in de handleiding van ons van alt.bins, om die er even bij te nemen, wordt ook verwezen naar de handleiding of naar de website van SpotPlanet. En het heeft gewoon de voornaamste reden is dat SpotPlanet, ik zal hem gelijk even openen, omdat SpotPlanet NZB-bestanden aanbiedt zonder dat je ingelogd bent. En ook omdat de website gewoon heel erg prettig en als een soort van applicatie werkt. Bovenin SpotPlanet zijn een aantal knoppen weergegeven, waaronder het inloggen, het registreren. Nou, de knoppen spreken ook eigenlijk voor zich, net zoals de categorieën. Als ik druk op de categorie DVD, krijg ik DVD's te zien. Druk ik op de categorie boeken, zie je wel mijn boeken. We hebben de knop handleiding. Als ik die aandruk, kom ik uit op de website van doeken.nl met de geschreven handleiding van de SpotPlanet applicatie. Ik ga weer terug naar SpotPlanet. Ik ga me nu wel registreren. Want als ik me registreer heb ik diverse opties, zoals het aanmaken van categorieën, van filters, maar ook bijvoorbeeld om reacties te plaatsen. Ik druk op de knop registreren. Ik voer een gebruikersnaam in. Doe ik een 1 in dit voorbeeld. Geef een wachtwoord op. Een e-mailadres. Omdat ik al een account heb bij SpotPlanet, gebruik ik nu een tijdelijk e-mailadres. Je moet een geldig e-mailadres invoeren. Dit omdat je dus een verificatiemail krijgt om je account te activeren. Ik druk op de knop registreren. Ik krijg dan een e-mailtje in mijn mailbox. Ik ga me op de achtergrond mijn account activeren. Dit zien jullie dus nu niet. Ik zal eventjes de link erbij pakken. Ik heb de link in mijn voorbeeld nu gekopieerd. Zo. Geeft hij aan, u bent succesvol geactiveerd en u kunt direct inloggen. Dat gaan wij natuurlijk doen. Druk op de knop login. En mijn account is direct wel ingelogd. Ik heb binnen SpotPlanet diverse opties. Als ik ga naar settings, heb je bijvoorbeeld je account settings. Heb je filters die je kan aanmaken. En heb je algemene settings, waaronder bijvoorbeeld advertenties uit of aanzetten. Nou, ik zet hier bijvoorbeeld de advertenties uit. Dan zie ik onderin de spot geen advertentie meer staan. We kunnen filters aanmaken of filters verwijderen. Ik wil bijvoorbeeld het filter erotiek verwijderen. Dan druk ik hier op het kruisje. Zal deze hier straks verdwijnen? Ik ga een filter ook toevoegen. Ik voeg bijvoorbeeld een filter toe DVD Nederlands. En ik wil bijvoorbeeld alleen DVD's hebben die Nederlands gesproken zijn. Het gaat om de categorie beeld. Kies op de knop. Druk op de knop opslaan. Even geduld. Ik kies voor het formaat. Gaat het mij om DVD 5 en DVD 9. Het verschil tussen DVD 5 en DVD 9 is single layer en dual layer. Dat is eigenlijk de kwaliteit van de DVD. Ik kan naar de bron. Die laat ik gewoon staan. Ik kies taal en ik kies Nederlands gesproken. En genre. Ik selecteer niks, dus ik kies alles. Ik kies voor de optie opslaan. En heb nu ook de kolom DVD Nederlands. Als ik die aandruk heb ik hier dus al mijn dvd's die Nederlands gesproken zijn. Het zijn dus voornamelijk ook kinder-dvd's. Wat SpotPlanet ook uniek maakt met vergelijkbare websites is dat ze ook een optie hebben toevoegen. Maar je ziet bij de spotters
zie je soms een schuingedrukte naam staan. Dit houdt in dat deze jongens via Spotplanet hun spot hebben geplaatst. Dus Shembek of Dreamkings hebben dus Spotplanet gebruikt om een spot te plaatsen. Die kan je dus nu ook, als ik bijvoorbeeld Shembek aandruk, moet ik hem openen, de spot, excuus. Heb ik hier een knopje PM van privébericht, kan ik hem ook een berichtje toesturen. Als ik de knop toevoegen, dan kan ik dus ook een spot zelf gaan toevoegen. Dus als ik zelf een spot heb gevonden, kan ik hier dus ook de categorie selecteren, formaat, titel, beschrijving, etc. Het spreekt ook eigenlijk allemaal voor zich. Na het toevoegen wordt hij zichtbaar in het overzicht. En naast dat hij zichtbaar wordt binnen Spotplanet, wordt je spot ook zichtbaar binnen alle andere spotapplicaties, zoals Spotnet of Spotgrid. Spotplanet maakt ook gebruik van de gezamenlijke database. Dus alle spots die je hier ziet, komen bijvoorbeeld ook uit Spotnet of Spotgrid. De andere gebruikers, spotters, die hebben dus gebruik gemaakt van een andere tool. Hillbilly maakt bijvoorbeeld weer gebruik van Spotplanet. Gewoon handig om te weten. Hoeft niet, als je gaat downloaden, dan maakt het weinig uit. Maar het is wel leuk om te weten dat je bijvoorbeeld Hillbilly een privéberichtje zou kunnen sturen. Als ik bijvoorbeeld de spot open van Hillbilly, heeft een cd geplaatst van de Smits. Helaas werkt zijn afbeelding niet. Nou, er staat er netjes de grootte bij, de spotter en wat extra informatie. Ik kan hem markeren als spam, als dat het geval zou zijn. Als ik dan hierop druk, komt er een pop-up op. Kan je hier aangeven van dit is spam. Als ik dan op de OK-knop druk, dan krijgen de heren van Spotplanet een bericht binnen. Dat er een spambericht is geplaatst, gaan ze dat nakijken en indien nodig gaan ze het bericht verwijderen vanuit Spotplanet. Je kan ook een bericht toevoegen. Hiermee kan je hem bijvoorbeeld bedanken. Bedankt. Hillbilly was het. Hillbilly. Voor deze spot. Dan zeg ik oké. Wordt er ook netjes een reactie geplaatst. Als ik op de NZB-knop druk, wordt die gewoon netjes gedownload. Ik heb dus, om de NZB-vel te kunnen openen, een nieuwsreader nodig. Een nieuwsreader zoals Alt.Binz. Spotplanet is dus alleen voor gebruik voor het downloaden van NZB-bestanden. De NZB-bestanden kunt u openen via nieuwsreaders. Nou, we hebben ook een watchlist. Dat is een hele handige optie ook. Als ik bijvoorbeeld kies voor DVD en ik ga wat DVD selecteren, bijvoorbeeld deze, de Ultima, druk ik op het knopje, komt in mijn watchlijst te staan. En ik wil ook bijvoorbeeld de Sing My Make Karaoke CD, druk ik ook aan, komt in mijn watchlijst te staan. Dus dan ga naar mijn watchlijst, staan die downloads die je wilt downloaden, staan die klaar. Die kan je via het kruisje verwijderen. Maar je kan ze dus ook openen. Je kan dus tegen jezelf als het ware, kan je hier een lijst maken van, nou, ik ben hiermee bezig, ik vind het belangrijk, ik heb het gedownload. Zodat je een hele lijst hebt voor jezelf, wat je allemaal aan het downloaden bent en wat niet. Nou, Spotplanet geeft ook netjes aan hoeveel gebruikers er online zijn, hoeveel gebruikers er ingelogd zijn. Je kan ook tickets aanmaken binnen het systeem. Dus je kan bijvoorbeeld problemen met de site melden, vragen, tips, etc. Ook hebben ze een eigen forum. Als ik die open, kan je hier ook bijvoorbeeld je vragen stellen. Je kan inloggen met het account wat je hebt gecreëerd op Spotplanet zelf. Nou, we hebben statistieken die je kan bekijken over de website. En eigenlijk is dat de hele applicatie. Het is eigenlijk een hele simpele en duidelijke applicatie die gewoon heel erg fijn en heel snel werkt. Je hebt dus geen lokale applicatie nodig, maar alles kan je dus gewoon online gebruiken. Als ik op DVD druk en ik scroll naar onder, dan houdt de lijst hier op. Dan komt de knop laat meer. Zul je zien dat het icoontje kleiner wordt. En heb ik nog meer. Druk ik nog een keer op laat meer. Worden er nog meer spots geladen. Het houdt eigenlijk niet op. Als je ook ziet wat er wordt geplaatst op een dag. Dan denk je van mijn hemel. Dat kan ik nog nooit allemaal bijhouden. Daar hebben ze gelukkig ook nog een zoekfunctie. Ik kan bijvoorbeeld zeggen ik ga zoeken naar Gooise vrouwen. Druk op de knop zoek. En dan krijg ik allemaal spots van Gooise vrouwen. Nou, dat houdt ook niet op. Ik kies bijvoorbeeld een spot van Misty. En er staat ook weer alle informatie over de film. Wat het is, retail formaat. Dus het is gewoon dus eigenlijk het formaat van
de originele DVD, de grootte, etc. Tot zover de handleiding van SpotPlanet. Heeft u nog vragen en of opmerkingen over deze handleiding, kunt u terecht op toeknip.nl. Binnen ons forum kunt u vragen stellen en u kunt ook gewoon reacties plaatsen op alle artikelen binnen de website. We hebben ook ons eigen YouTube kanaal, waar u waarschijnlijk nu op zit. Natuurlijk de Facebook pagina en Twitter. Nog een hele fijne dag en bedankt voor het kijken. Tot ziens!